Gratis pak en gratis kost, gratis dak en dagelijks post. In ruil daarvoor staat hij paraat. Alleen waarvoor, vraagt Jan Soldaat. Deze vraag heeft hij gesteld en heel graag wordt hem verteld. Ons ideaal, dat is een staat met helemaal geen Jan Soldaat. Maar die tijd ligt in het verschiet. Nu zijn wij zover nog niet. Dus tot zolang sta jij paraat in het belang van volk en staat. Hij marcheert, hij doet zijn plicht, exerceert met stram gezicht. Het is de vrede waar het om gaat en hij doet mee, hij Jan Soldaat. Hij komt aan op het veld van eer, schiet spontaan met zijn geweer, want hij begrijpt waar het echt om gaat. Hij is gerijpt tot vechtsoldaat en hij vecht als ware held. Voor vrede en recht wordt hij geveld, maar op zijn graf geschreven staat: hier rust in vrede Jan Soldaat.